My memories remain here, they're just staying green. As people grow and lives change, the forest remains the same. It's not the land I miss here, not the trees that grow and sway. Kijk eens jongens. Oh, Rutger. Het is zover. Jeetje, Rutger. Nina. Nou, als dat niet neuken wordt vanavond, weet ik het ook niet meer. Eet smakelijk. Mm. Oh, lekker. Oh, die ook even niet zien aankomen. Oh, dat is echt heel lekker. Je hebt ook wel lekker de tijd ervoor genomen. Ik heb al 3 keer gedoucht. Ik stink nog steeds. Heb je veel vrienden? Ja. Ik heb al, denk 10 hele dierbare vrienden. Die ik allemaal heb leren kennen in de lagere school nog zelfs. Ja. En waar ik ook wel heel zuinig op ben en waar ik ook dat ik heel dierbaar vind. Waar ik eigenlijk ook heel erg voor strijd om dat bij elkaar te houden en om elkaar vaker te zien. En dan gaat het niet alleen maar over lol trappen, maar dan gaat het ook over de ellende die we hebben meegemaakt met elkaar. Ja. Ik heb hetzelfde, dat mijn echte vrienden zijn nog van basisschool. Ja? Heb jij veel vrienden om je heen? Nou, ik heb ook wel best wel verpest. Verpest? Ja, door er niet te zijn en door altijd mijn werk bovenaan te zetten en dat ik mijn passie wilde volgen. Ik dacht, ik moet gewoon alles op alles om dit te mogen en te kunnen. Maar dan loop je ook aan dingen voorbij. Ja. Ook aan liefdes en ook aan vriendschap. Ja. Vind je dat dan met Rutger dan wel zo'n heel... Ja, vind ik heel mooi als je dat zo in stand kan houden. Maar ook met zo'n heel gezin door me en zo. Zou dat iets voor jou zijn? Ik kan het ook heel benauwend vinden als ik eraan denk. Zo'n gezin? Maar ik kan ook denken, wauw, wat mooi. Ja. Vooral als ik dan denk aan, je wordt wat ouder en je zit in een verzorgingshuis. Of waar je ook uitkomt. Ik zie mezelf dan wel eenzaam. Eenzaam, ja? Nou, ik heb het, dat is mijn eigen schuld. Voel je nu ook eenzaam? Ja, best wel. Huh? Ja? Ja. Maar er wordt ook altijd gezegd, dat het, tenminste wat ik vaak wel, ja, zo makkelijk in je eentje. Maar dat vind ik helemaal niet. Nee, dat geloof ik ook niet. Nee. Thuiskomen in je eentje na een lange dag en alles. Ik kan er echt zo, dan mis ik zo gewoon een arm en een schouder of gewoon, ja, dat is heel emotioneel. Niet het neuken, maar gewoon echt iemand waar je tegenaan kan liggen, waar je tegenaan kan praten. Dingen kan delen, delen. Want jij wil wel graag kinderen, toch? Ja. Ik prijs mezelf iedere dag gelukkig dat ik dat heb. En ik heb iedere dag het gevoel ook dat het intenser wordt. Iedere dag ben je bang dat je het kwijtraakt. Ja. Daar zit wel een... Met de grootste liefde komt ook de grootste angst. Ja. Nou ja, wat je zegt, als mijn vrouw en mijn kinderen van huis gaan, dan kan ik wel eens, dan denk ik wel eens van, joh, mijn jongste roept nu ook steeds, wel, mama, wel links en rechts kijken, hè? Maar dat komt vanuit ons, doe voorzichtig. Sluipt er dan niet in jou, net zoals dat ik dus de angst heb dat ik iets heb om kwijt te raken, heb jij dan niet de angst dat je later denkt, dat je terugkijkt en je, ja, ik ben wel echt iets vergeten. Ik ben wel aan een paar liefdes voorbij gelopen. In vriendschap, maar ook in liefde. En dus misschien ook wel aan die kinderen. En... Maar wat vind je dan belangrijk? Die liefdes of de kinderen? Die kinderen, dat gaat nog veel dieper bijna dan de liefde, denk ik. Ja, ik wilde altijd kinderen. Maar ben je dan nu bang om nieuwe dingen aan te gaan met mensen? Nee, ik ben wel veel meer bezig met alles wat in mijn leven was. Veel meer aan te raken, wat er al was. En dat ik dan de eerste ben om 1 voor 12. Ik feliciteer je nu. En vroeger vergat ik het gewoon. En dan was het 2 weken. Sorry man, ik hoorde... Je was gefeliciteerd nog. En nu ben ik er. Dus ik maak wel stappen. Maar dat gaat op mijn manier. En want daar heb je ook vaak een vrouw voor. Die dat de emotionele... Maar mijn vrouw zegt tegen mij altijd... Vergeet je niet die te feliciteren. Want die waarom heb je anders een vrouw? Is toch gewoon een agenda en een vaatwasser in één. Dat vind ik toch een mooie uitvinding, die wijven. Kan jij goed darten, Raaf? Ben je nou zonder mij begonnen? Nou, ik ging vroeger altijd met mijn pa darten. We zijn aan het ingooien. Oh, je bent... Nou, laat mij ook maar een speltje gooien dan. Even 1 keer in... Kut! Weet je hoe ik dit deed? Mijn broer kon heel goed gooien. Dan zei ik... Oké, dan gooide hij helemaal. Dan zei ik, oké. Deed ik zo. Nou, ben jij weer.
Ik kon er niet tegen. Serieus, dan was je te snel. Allemaal leuk in. Ja.